Hé, hey, moet je nou kijken, die sukkels daar lijken zo slom dat de schildpad nog stroop op zijn pist. Wat zouden ze drinken? Hun lijven die stinken alsof ze vannacht in de gracht zijn. De stad Groningen in 1672. Bakkersdochter Zwaantje en zoon van bierbrouwer Tammo verzetten zich met hun vrienden tegen het geweld van Bommen Berend. Met liedjes bespotten ze de vijand. Maar is die vijand wel werkelijk zo slecht? Het is het verhaal dat aanstaande maandag en dinsdag verteld wordt door het Bommen Berend jeugdkoor dat neergestreken is op het binnenterrein van het Noordelijk Scheepvaartmuseum. Deze dagen wordt er nog druk geoefend. Bommen Berend, waar is je verstand? Ik heb het 6 jaar geleden ben ik gevraagd door de KVV om iets met muziek en kinderen en theater te gaan doen, omdat ik zelf ook muziekdocent ben hier in Groningen. En dat vond ik wel leuk. Toen heb ik gezegd van nou, dat lijkt me wel leuk om te doen, maar dan wil ik wel het stuk helemaal opnieuw laten schrijven en opnieuw laten componeren. Sindsdien is het Bommen Berend Muziektheater een feit en wordt het ieder jaar uitgebreid en aangepast. De kapitein, de oorlog? Nee, op die zwijnenbisschop. Oké, check, hij kan. Lakkak, hondenreep, druipschiet, ontplofte baviaan. Ja, we vertellen eigenlijk het verhaal van twee kinderen die bij een verschillende kant horen, maar niet helemaal weten of dat een goede of een slechte kant is. Ze zijn een soort van, ze vechten tegen elkaar, maar dan weten ze eigenlijk niet dat ze tegen elkaar vechten. In welke groep bevind jij je? Ik bevind me in de Duitsers. Wat valt u nou te zoeken in dit veel te natte land? Nou, ik ben Sater en ik hoor niet per se bij een Gronings of een Duitse kant. Maar ik voorzie eigenlijk een beetje iedereen van commentaar. Maandag wordt de voorstelling 3 keer opgevoerd en dinsdag 2 keer. Om beslagen ten ijs te komen moet er zowel thuis als op locatie flink geoefend worden. Maar dat vindt men helemaal niet erg. Het is heel gezellig om te repeteren en het is heel leuk om met z'n allen iets neer te zetten waar je dan samen later naar kan terugkijken. Dus. Wat is het moeilijkste stuk? Ik denk toch wel te zingen. Want ja, je moet goed opletten hoe je alles, alle tonen en zo uitzingt. Het regent weer, het regent weer, het regent, al het giet. Het vertellen van het verhaal van Bommen Berend is belangrijk. Veel jongeren weten niet precies wat er gevierd wordt, maar daar gaat verandering in komen. En nu zijn we bezig om een geschiedenismethode te schrijven voor het basisonderwijs en de eerste klasse van het middelbaar onderwijs. Dit toneelstuk en de liederen die worden er ook onderdeel van. En om dan die lessen aan te bieden aan de Groninger scholen. Om op een leuke manier het verhaal van Bommen Berend, hoe leuk het ook is natuurlijk, maar om het dan gewoon op een kindvriendelijke manier weer onder de aandacht van de jeugd te houden, zodat we dat gewoon met z'n allen blijven bewaren. Nou, ik denk dat dat best wel belangrijk is, omdat er wonen natuurlijk heel veel kinderen ook in de stad. En ik denk dat lang niet iedereen een beeld erbij heeft of een idee van wat Bommen Berend is, waarom we dat vieren en wie dat was. Dus ik denk dat het wel goed is als anderen dat op een bepaalde manier proberen te beschrijven eigenlijk. Moet je kijken. De voorstellingen zijn maandag en dinsdag gratis te bezoeken. Reserveren is echter wel verplicht. En dit kan op het mailadres bommenberendmuziektheater@gmail.com. En dan staat de janker, we gaan er vandoor. Maar God, wat een helden beginnen met schelden. En dan staat de janker, we gaan er vandoor. Holy shit.